groep mensen. Valt jullie ook iets op aan mij misschien? Noem maar niks. Ja, ook niet een beetje hier of zo, nee. Echt helemaal niks, nee. Nee. Nou ja, mij valt dus ook niets op. Maar verder met het filmpje! ADHD, iedereen kent het wel. De meeste mensen die ADHD hebben, hebben het een lichte vorm. Maar je kunt ook een hele zware vorm hebben. En dat is niet zo oké. Ah, wat hou ik ervan. Heerlijk lekker alleen liggen in de stille natuur. Ik heb een nieuwe step. La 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 la. Ik heb een nieuwe. Hoi. Hoi. Wil je lukken op een step? Nee. Maar wil je alsjeblieft weggaan? Oké, maar ik wil je wel blijven steppen hoor, want kijk, ik heb namelijk een nieuwe stepper, dus ik wil nu echt optimaal op deze step gaan steppen. Weet je hoe kan deze step komen? Ik heb deze step namelijk gisteren uit het buitenland gehaald. Weet je hoe? We gingen zo naar het buitenland, we racen zo door over de snelweg en één keer kregen we autopech. En autopech, ja, we stopten aan de zijkant van de weg, vlakbij een benzinepomp. En naast die benzinepomp staat ook nog een andere winkel. Heel vreemd, dat zie je bij een pistool, maar deze keer dus wel. En dus ik zei tegen mijn moeder zo, mogen naar die winkel? Mijn moeder zei van nee, ik moet auto repareren. Ik zei van mag ik naar je vraag? En mijn moeder zei ja, doe maar. Dus ik ging gewoon naar die winkel toe en ik keek erin en ik zag allemaal mooie dingen. En toen zag ik iets heel moois. Ik zag een step, deze step dus. En ik dacht, ik vroeg aan mijn moeder, van, mag ik die step hopen? Mijn moeder zei van, nee. Waarom wil je nou zo'n step hebben? Ik zei zo, ja, om dat steppen. En mijn moeder zei, oké, ik koop pakken. En dat heb ik dus gekocht. En toen ging ik zo steppen naar de auto toe. En toen ging ik dus in de auto. En toen gingen we terug naar Nederland toe. En nu zit ik nu een uur te steppen op deze step. En ik ga een hele tijd door. Oké, die is echt hartstikke hard uitgeluld. En weet je al wat helemaal erg is? Dat je pijn in je kop hebt en dan wil je net een sprintje nemen en dan komt er ook zo'n gast aan. Pijn in je kop, man. En een sprintje. Ik ben zo happy. Yeah. Hoi, wat doe jij hier? Ik heb pijn in mijn kop en heb zo net een sprintje genomen. Ja, nu het zegt, ik heb ook net een pijn in mijn kop. Mag ik ook een sprintje? Je bent hartstikke hyper, weet je dat? Je hebt echt geen pijn in je kop. Nou, als je zo graag in je wil hebben, hier. Oké, even een bekertje pakken. Hey. Is al gebruikt. Hoe gaat het met jou? Gaat het nog beter dan weten? Ik zie je later, hè. Maar ja, dit was dus de video. Vond je hem leuk? Abonneer hem dan even een thumbs up. Volg het door jouw favorieten en deel hem met iedereen die je kent. En dan zie ik jullie wel de volgende keer. Radio, mensen.